Dios no está pidiéndonos lo que nos sabe. God vraagt niet van ons wat we niet weten. Está obligándonos a hacer un cosa que nos no por. Hij dwingt ons niet iets te doen dit we niet weten. Amén. Amen. Esa precies. Hij Abata si weet het bollo. precies. Jij bent een ui, A mí está tomate. ik ben een tomaat. Que me esa bombón, Dus me hij este weet tomate, enda precies. con ese bollo. Als hij een tomaat nodig heeft, pakt hij geen ui. Esta quello cual que me esté. Hij pakt wat hij nodig Paso que heeft. bendicionamos. Want hij wil jou que zegenen. usabo. Hij wil je gebruiken. Si es que la munchi, Als hij een citroen wil hebben, no te usa apelsina. gebruikt hij geen sinaasappel. Igual si ta apelsina bota, En kijk uit, als je een sinaasappel ora que bent, primibo, als ze je uitperst, pa bonda zurme nella dat je munchi. niet zuur bent zoals een Que me citroen. queda preparado. Dus blijf que ahora voorbereid. we worden Dat op usado. het moment dat je gebruikt wordt, Bota lo que cubotín dat je puta. bent wat je moet zijn. Bonda mirame que la munchi mita. Zie je, hier, ik ben een Opprimi citroen. mi? Als je me Ta uitwringt, zur botanya. dan krijg je zuur. Pero porque conduce, Als je iets lekkers wil hebben, e otro porta, se capusina. andere deur bij de Pero sinaasappel. nos tinguta lo que nos Maar tinguta. wij moeten zijn wat wij Pero horen para te beber zijn. un bon sopi, Maar om een goede soep te bono kunnen bo drinken, primi apelsina dentje. kan je geen sinaasappel Da erin ami, uitdrukken. la munchi, pa dona Een sabor. citroen om smaak te geven. Nos cada uno distinto. Nos cada uno distinto. Elk een van ons is Y anders. Dios tiene un plan cubo. En God heeft een plan met jou. Dios que bendicionamos. God wil je A zegenen través de Cristo Jesús. door Christus Jezus.